Hayden Mertens uit Leerdaal trekt op training in Snow Valley. Vandaag is hij Belgisch kampioen indoor in het parallel skiën. Zo'n 5 jaar geleden begon hij eerder toevallig met de sport, nadat hij met zijn vader ging skiën in het Nederlandse Landgraaf. Toen waren ze daar het Nederlands kampioenschap aan het doen en ik zag dat en ik dacht van wauw, dat wil ik ook gewoon doen. En zo ben ik eraan begonnen. Hayden skiet al wel bijna zijn hele leven. Zo gaat hij meerdere keren per jaar op skiverlof met zijn ouders. Tegenwoordig is dat een ideale manier om zijn kunstjes te tonen. Dat is grappig om te zien en ook wel leuk dat ik niet meer als een salonskier daar mee ga skiën. Trainen doet de leerling van het Redingenhof dus in Snow Valley in Peer bij het Snow Valley Racing Team. 3 keer per week zit hij zo'n 2 uur in de auto om aan zijn weg naar de top te timmeren. Heel competitief. 1 keer per week hebben we techniek en 2 keer per week hebben we slalomtraining. De wedstrijden worden mee in goede banen geleid door Sneesport Vlaanderen. Voor het Belgisch kampioenschap Outdoor trekt Hayden in de paasvakantie wel naar Frankrijk. Indoor zijn de wedstrijden onder meer hier in Peer, waar hij zich dus tot Belgisch kampioen kroonde. Ik weet ook niet hoe ik er zo goed in ben geworden. De trainingen, heel leuk om te doen. Wel, in het begin een beetje eng om naar die palen toe te skiën, maar nu geen probleem om dat te doen. In de toekomst hoopt de jongeman uit Leefdaal op nog meer titels. Al heeft hij ook nog een andere grote droom. Ik zou graag naar de Olympische Spelen, de Winterspelen gaan. En ja, gewoon, ik wil niet per se winnen, het zou leuk zijn, maar ik wil er gewoon iets aan meedoen, zien hoe dat voelt.